een volle woonkamer bij Jason Bouwman in Harmelen. De zanger stond vrijdagavond in de halve finale van het tv-programma Bloed, Zweet en Tranen van SBS6. En dan kijk je natuurlijk met je vrienden en familie. Ja, we zijn dus met familie, vrienden, buren. Iedereen die eigenlijk zin heeft om te komen, die kan zelf langskomen. En we hebben gewoon nou zin, we nemen een hapje en een drankje mee. En vanavond zijn er wel extra veel mensen, want het is natuurlijk de halve finale. Maar tijdens het tv-kijken en genieten met vrienden werden ook de fans niet vergeten. Ik ben even mijn Facebook aan het bijwerken. Ik bedoel, er zijn zoveel mensen die het blijkbaar mooi vinden en die mij ook steunen. En dat is zo leuk om te weten dat er toch zoveel mensen met je meeleven, laat maar zeggen. Ja, dat is echt gaaf. En gaaf is het zeker, als ook duidelijk wordt bij het grote publiek, dat Jason doorgaat naar die finale. Dank u. Ja, bizar hè? Gelijk door en ook nog met een puntenverschil waar ik echt stijl van achterover sloeg. Ja. Hoe voelt dat? Ja, fantastisch natuurlijk. Ik bedoel, het voelt echt geweldig. Ja, ik ben er heel blij mee. En dat betekent werk aan de winkel, want de finale, die win je niet vanzelf. Van de week gaan we nog bij Giel Beelen langs, we gaan nog langs Shownieuws, we gaan nog langs Radio NL. Morgen sta ik op het Megapraatfestijn in Zelhem. Zeg maar tussen de 10 en 20.000 mensen die daar aanwezig zijn. Ga ik mijn eigen single zingen. Ja, die moeten mensen zeker gaan downloaden, want dat zijn 2 stemmen voor de finale per download. Dus ja, bij iTunes kan je hem downloaden, kost een eurotje, of toch 99 cent, maar goed. En vanaf vanavond 10:30 na de finale staat hij dus online. En volgende week worden die stemmen geteld. En tijdens de finale kan je ook nog bellen en sms'en, dus moeten mensen ook nog gaan doen. Dus het is echt geweldig.